De Leppersclub in Boetenpost is druk dwaande met de renovatie van de nieuwe schoonsen. We trokken het wel terug weer te waar, hebben ze een achterstand oproen. Het bestuur hopen dat ze al wat stappen verder wijzen zullen. We hadden dus de eerste wedstrijd hier normaal gesproken altijd in maai. De openingswedstrijd. En het waren weekend van maai weer dat dan. En dat hebben we nu verplaatst naar voor minstens 8 juni in die trend. Of tenminste in de laatste serie van iedereen. En dus daar hebben we zelf ook nog een beetje meer speelruimte te doen om alles dan een beetje tip-top te krijgen. De welbeschouwing is zo goed als klaar met dank aan de wet bouwbedrijven. Maar voor de vereniging leidt er zelfs nog aardig druk op de chattel. Morgen komen de heipjellen erin. Daarna van het weekend zijn we bezig met de grindbakken, waar de polsen zijn komen te staan. Dus dat maar wel zelf man. En dan is de constructies, die zetten we er zelf al hier op en die moet al hier op hichten en wetterpas en alles staan. Dus dat geef wel zelf dan. En dan haast de constructies, maar dan moet het hout er ook al hier op. Ja, want de lepers moeten natuurlijk wel even goed erin kennen. Dus dat doen we al hier zelf. Dus de rest van het werk, daar kom ik geen droom meer om te passen. Maar dat gaat al hier een protte hoeden van jezelf in zitten. De vrijwilligers moeten dus de onkomende tijd nog aardig onder de bak. Ek toen wie het bestuur alweer druk dwaande op de schoons. Want bij het leeghelling van de wetterbak kwamen er nog al wat verrassings naar boppen. Nou, ik ben zo vol mogelijk de visken uit de vier onthalen. En zodat we zo vol mogelijk van die visken oerzetten kunnen naar de zwadden. We krijgen een hele dikke iel hoorn. En een grote snoek ongeveer van 60 centimeter denk ik. En heel veel lietse visjes. Zo volle doel hakker ik net door natuurlijk. Maar de man weet wel aardig wat voor visken er binnen. Dus, Het is best een spannend project voor u. We zijn een Lietse vereniging. Maar we hebben wel heel veel steepback vanuit de gemeente. Wij en van horen een bedrijf die zegt van we willen altijd helpen. En ik gewoon de Filiap-vereniging verder. Die zegt van als we daar nul hulp nodig hebben dat we bijspringen kunnen, dan kan je hem gewoon helpen. En het is een heel groot project, maar wel heel mooi.